In de Regio Flits hier weer het korte nieuws. De fractie van de PvdA Tiel draagt Ben Brink voor als nieuwe wethouder. Als de Tielse gemeenteraad akkoord gaat, dan wordt Ben Brink daarmee de opvolger van Corrie Verree Oud-Ammerveld. Zij heeft op donderdag 8 juni als wethouder afscheid genomen om waarnemend burgemeester van de gemeente West-Maas en Waal te worden. In 2014 nam hij afscheid van de politiek. Tijdens de raadsvergadering van 21 juni 2017 zal de Tielse gemeenteraad stemmen over de benoeming van Ben Brink tot wethouder. De line-up van Appelpop 2017 is uitgebreid met 5 nieuwe namen. La Pegatina, Ronnie Flex, Gallo Street, Bazaar en Caravar. Met deze mooie festival-acts is het programma voor 8 en 9 september bijna rond. De volledige line-up wordt bekendgemaakt op zaterdag 15 juli. Barry McQuire, voetballer van TSC en oud-prof van FC Utrecht en VVV Venlo, gaat zijn geluk beproeven in het buitenland en zal daarvoor niet meer beschikbaar zijn in het volgende seizoen op Sportpark De Lok. Vermoedelijk gaat hij spelen voor een club in Zuid-Afrika. Het bestuur van TSC presenteert binnenkort de nieuwe voorzitter van de club. De vacature van de voorzitterschap kwam vakant door het plotseling overlijden van Pieter van den Burg. De profronde van Tiel is bezig om de winnaar van de Giro d'Italia naar Tiel te halen. EB Personeelsdiensten heeft al aangegeven garant te willen staan voor de gage die de renner vraagt. Binnenkort hoopt de organisatie hem definitief vast te leggen. Het Fruitcorso krijgt dit jaar in totaal 24.500 euro. Daarnaast krijgt de organisatie ook nog 20.000 euro als vergoeding voor de kermis en een fix aantal manuren die ambtenaren besteden aan het festijn. Economisch nieuws. De binnenstad kent een aanzuigende werking op horecazaken. Er komen 2 restaurants bij. In de Weerstraat komt een restaurant met een Amerikaans recept. En ook naast Café de Merkt op het Plein in Tiel wordt een horecazaak gevestigd. Regio TV gaat voor KPN-klanten verhuizen. Nu zijn we te zien via kanaal 577, maar per 4 juli wordt dat 1404. Voor kijkers via Ziggo of andere providers verandert er helemaal niks. Tot zover weer het korte nieuws. Dit was het. Mijn naam is Gijs Peters. Tot de volgende Regio Flits.